We hebben hier vier nieuwe contractspelers al. 300 jaar bias! Wat had hij erbij? Ik zeg maar zo, zwieger is goud en duct tape is zilver. Welkom bij aflevering 32 van Hanige. Daar is Schuimke weer, dus terugblik. Je moet toch wel van gewapend beton zien om van onze Nimwegse club te houden, hè? We had onze giraf Fida het moeilijk, zeg. Tegen die Spartaanse krummel, Rolton Drenthe. Hij raakte eraan gehecht. 3 stuks in de kop. De vijand luistert ook mee. Kijk maar hier, wat ze aan het beletten is. Zag je die Sjoeldeelder op de tribune zitten? Hij was weer in hogere sferen. Met de gelurk en die peuk van hem. Jammer, zien we toch weer verloren. Het zit niet mee. Gelijkspel was wel mooi geweest, maar ja, moet je beter voetballen. Als die Wolters in de rebound had gescoord, naar die kopbal van Fida tegen die paal, dan hadden we gelijk gespeeld. Had die Wolters soms bij Sparta gezeten, om Hulli te matsen, want zijn bal kon er niet missen op het eind. We waren net zo lekker op weg met al die ongeslagen wedstrijden. Die druif die werd toch wel gemist als aanspeelpunt. Favoriete speulers, moeilijk te zeggen. Joey van den Berg en Jordy Bruin, die vond ik aardig. Maar heel klein zesje. Tegenstander jonge Ajax. Deze wedstrijd tegen 0-20, die moet je wel gewoon winnen, anders gaat het weer verkeerd. We zien redelijk compleet, dus geen excuses deze reis. Ik denk dat we toch wel met een nulletje of 3 gaan winnen. Het werd ook weer tijd. Afdreugen die gast uit Amsterdam. Eindelijk is ook weer een manier erbij, dus hij kan er ook weer op kletsen. Die ontslagbrief voor Potje en Moesloe. Dat zal toch wel een 1 april grap zien, lijkt mij. Nou, Rens van Eijden, ik wens je beterschap voor de komende tijden. Hou de moed erin. Het ruimt ook nog, tijden en verleden. Lag ik vannacht net in bed, werd ik opgebeld door een vreemd wief. Ja, dat ik wel vaker. Zeg ze tegen mij, is de kust veilig? Ik zei, dat weet ik toch niet, want dat is 140 kilometer hier vandaan. Ik vond dat thuisbezoek voor die trouwe supporter, Henkie Cornelissen, netjes jongens, klasse gedaan. Een mooi gebeur was hij. Henk en familie sterkte in de komende tijd. Hè. Nou, hou je en tot de volgende keer met 3 punten rijken.